De PC is het ultieme doel van Else Keertser. Willem Heringa, Wiert Baarda en Douwe Anema zegen haar een kans verlengen bij een wedstrijd in Minnesgeer. De tjenstander Keertster maar net reglementaire keertswanten. De skiertsrechter wordt verweten dat hij de keuring van de wand onmogelijk maakt. Het parcours Heringa verliest en rint punten mis, noodzakelijk voor de PC. Maar Keertsboom KNKB veroordeelt de uitslag van de wedstrijd net. Dus spant het trio een kwart pleit aan. Wij willen dat doen omdat we van mening zijn dat het kaartreglement niet goed in elkaar zit met disqualificaties. Wat markeert er aan het kaartreglement? Nou, er is gewoon geen regeling als achteraf blijkt dat de materialen verkeerd zijn of dat er een hele grote fout is gemaakt, dat de kaatsbond kan optreden. En dat is niet goed. Dat kwart pleit zou Joert plak vinden, maar giet net meer terug omdat het parcours hem toch pleerste voor de PC. En nu willen ze dat het boen het keertsreglement aanpast en ze starten een buy-in-procedure op. Dan komt er een zaak en we zullen ook meer mensen gaan verzamelen, meer kaatsers, misschien ook scheidsrechters die het met ons eens zijn dat er even goed gekeken moet worden naar het reglement en met name deze bepaling moet worden aangepast. Maar nogmaals, we willen dat in vrede doen in een overleg en niet met een procedure, dat is echt een laatste middel. Het lijkt wel haast een trend in de keertsvraag om de rechter in te schakelen als je een scale hebt. Dit seizoen stapten ontevreden keertsers al 2 keer eerder naar de rechtbank. Rechtszaken door de keertsvraag ging goed, zei de mening op en om de keertsvelden. Nee, dat denk ik net. Omdat er een bepaald beeld ontstaat dat er in keers en allerhande dingen spelen die het van de rechtbank uitvochten worden moeten. En dat is mijn beeld in ieder geval net. Ik zie het meer als een maatschappelijk verschijnsel. Ja, ik denk dat het een symbool is van deze tijd. De jongens hebben, die kan met dat soort middelen proberen die wat af te dwingen. Of het juiste middel is in dit soort kwesties, daar mag je vraagtekens bij zetten. Maar zij hebben de mogelijkheid en maken er gebruik van. Nou, dat lijkt het nergens op uiteindelijk. Ik vind het net rechten, wil ik het zo zeggen. Als de regels net toepasbaar binnen, of die binnen er net, ja, dan krijg je dit soort dingen. Ja, je kan echt net alles vastlezen. Dat kan ik net. Dat is het probleem. Het wordt de derde keer in kwarte tijd dat de rechter oordelen moet in een scale in de keertsraad. En de keertswand had al 2 keer eerder inzet west van een conflict. Het zijn binnen inhoudelijk 3 verschillende zaken, denk ik. In deze kwestie, ik ben van mening dat een plaats op een PC verdien je niet voor de rechtbank, maar die verdien je op het veld. Mensen zijn hudder en gaan eerder naar de rechter. Nou, het heb ik altijd maar moorden te maken, maar de tijdgeest. En de tijdgeest is nou zo dat mensen eerder hun eigen standpunt vinden dat dat weer is. En dat dan ik ben hellybollen. En minder denken in het belang van het algemeen, denk ik.